geen nacht zo oud zo koud mogen zijn. Geen maan. Sterren glinsteren als schrapnel. En geen flauw benul waar ik nu ben of wie ik ben. Ik weet alleen dat ik onderweg ben naar huis. Zo lang, Jan-Frank. Ben je onderweg naar huis? Dit moet ooit een uniform zijn geweest. Als ik me maar kon herinneren welke kleur het had, van welk regiment, welke reden er was om elkaar af te slachten. Je moet het je kunnen herinneren, Frank. Probeer het. Ik heb het zo koud. Ik ben zo verdoofd dat ongetwijfeld ergens binnen in mijn lichaam iets moet pijn doen. Mijn buik. Mijn ingewanden. Dat is wat gebeurt, zeggen ze, als je door een kogel wordt getroffen. Je lichaam gaat in shock en je voelt niks meer. Dat was alleen een troostende leugen, zoals de eeuwigheid. Iedere kerel die je zag en die was geschoten, schreeuwde het uit. En hoe langer hij buiten bleef liggen, hoe luider hij schreeuwde. Ze schreeuwden naar je dat je hen moest afmaken wanneer je passeerde. Klampte zich vast aan je benen, terwijl je in blinde angst ploeterde doorheen de doden en stervende van het niemandsland. Probeerde je bajonet vast te grijpen om er zelf een einde aan te maken. Laat het leven voorbij zijn. Ooit moet ik een leven hebben gehad waarin dergelijke beelden me zouden hebben ziek gemaakt. Ooit. Maar wanneer? En waar? Geen nacht zou ooit zo koud mogen zijn. Geen maan, sterren glinsteren als schrapnel. Het enige dat je weet, Frank, is dat je onderweg bent naar huis. Tijd om door te gaan. Ik kan hier niet blijven. Ik moet doorgaan, stap voor stap. Ik ging ooit door, 90 mijl, door sneeuw en regen, tot in Salonica. Bajonetaanval, van wauwelende Bulgaren die tevoorschijn kwamen van tussen de bomen. Uitgehongerde Serviërs, huiverend en verbijsterd. Weet je het nog? Ik herinner me een meisje daar. Haar voeten blauw van de kou. Haar familie vermist of vermoord. Haar ogen zo. Wanneer zal ik de smaak van brood proeven, mama? Had ik brood gehad, ik zou haar hebben gegeven. Het enige wat ik had waren de lege beurzen van mijn zware legerjas. Dus je gaf haar je jas, remember? Ik legde hem over haar schouders, want ik wist wat het was. Kind zijn en honger hebben. Wanneer zal dat hongeren voorbij zijn, mama? Wanneer ga ik de smaak van brood proeven? Daarna konden de regen en de dagelijkse bajonetaanvallen me niet meer deren. Wat me wel deerde was dat mijn jaszakken niet leeg waren geweest. Mijn leesbril stak er nog in. Jij had al zoveel doden gezien. Vergast, verminkt. Maar ik jankte om een leesbril. En? Als de oorlog voorbij is, wat zullen onze soldaten dan doen? Zij zullen rondlopen met anderhalf been. Maar de lijntrekkers, die plantrekkers, die hebben er twee. Dus, kom op, kom op, kom op naar Salonica. Kom op, mijn soldatenjongen. De soldaten die in Salonica lagen, hadden ons opgegeven. Omdat ze ervan overtuigd waren dat niemand die tocht kon overleven. Ik marcheerde Salonica binnen. Benen als broze stokjes. Mijn rug zo kreupel door rheumatische artrose, dat ik nauwelijks rechtop kon gaan. Ogen staarden ons aan alsof een stoet van geesten waren. En ik wist dat niemand thuis, als we ooit nog thuis kwamen, dit zou begrijpen. Wie ben je ook alweer? Waarheen was ik onderweg, zei ik. Je bent onderweg naar huis, Frank. Het is tijd om verder te gaan. Je kan niet zomaar naar huis gaan vanuit een oorlog. Misschien raakte ik achterop. Onmogelijk om de groep bij te benen in het donker. Ik moet het me goed proberen te herinneren. Waar was ik het laatst? Belkim. Boezingen. Boezingen. Ieper. Oh,
Met zijn rivieren van vloeibaar modder, de stank van loopgraverrot, de kille terreur. Geen nacht voelde ooit zo koud aan. Misschien stond ik op wacht. Ze schieten soldaten dood als ze slapen tijdens de wacht. Ze leren je een lesje, omdat je het nooit meer opnieuw zou doen. De generaals zijn trots op de cijfers. Niemand ging ooit opnieuw in de fout. Ik ben degene die waakt, Frank. Over jou. Ik heb het gevoel dat ik al mijn hele leven onderweg ben. Maar ik moet toch ooit ergens zijn gestart. Ik had een leven, een familie, een naam. Ik zou foto's moeten hebben. Alle soldaten hebben foto's. Doodsbleke meisjes in hun beste kleren gingen van hand tot hand in de loopgraven bij het licht van vuurpijlen en het gefluister van de mannen. Ellie, Frank. Zij wilde gewoon iets meer. Ik herinner me duizenden gezichten van die foto's. Ik weet alleen niet of er één deel uitmaakte van mijn leven. Ik heb de eeltanden van een werkman. Welk gezicht heb ik? Het voelt haast jongensachtig, maar met een stoppelbaard van een paar dagen. Dat heb ik hier in de oorlog geleerd. De baard blijft verschillende dagen groeien op een lijk. Ha? Hey, Frank. Kent u meer nog? Die holen. Dat is Männergat in niemandsland. Ik herinner me angstige ogen die niet meer knipperden. Een jong soldaatje, zo jong nog dat ik zou zweren dat je je nog nooit had geschoren. Die wollen, auf mein Kind, is het enige dat wächst in een straal een halbes mijl rondherum. Je had foto's, herinner ik me. En een Duits naamplaatje. Je was dood, maar je wist tenminste wie je was. Ik praat tegen mezelf. Amnesie, dat is de medische term. De krijgsraad heeft er zijn eigen term voor. Desertie. Ze genezen amnesie met een kogel. Zeker als je nier bent. Ben ik een ier? Als je dat bent, wat doe je hier dan? In Ierland legde ik wegen aan. Ik ben nog een kind, maar ik werk met volwassen mannen op een kruispunt waar nauwelijks een boerenkar passeert. Koeien kwispelen de vliegen van zich af met een staart, terwijl ze ons aanstaren vanuit de weide van een rijke boer. Niet mijn weide. Ik bezit geen land. Akkerland is als een vrouw. Alleen om naar te kijken en te verlangen. Alleen om naar te kijken en te verlangen. Op met kletsen, maatje. Zet ons liever wat in dat kookblik. Maak hem zo sterk dat we een vette muis door in het bezinksel kunnen slepen. Er is geen melk. Er is geen melk. Heb jij dan geen warme handjes en een manier van doen met de koetjes? Kom maar, jongen. Spring over die draad, kruip in de wei en zeg... Natuurlijk, Gertie. Een beetje knijp heeft nog nooit iemand kwaad gedaan. Ach, jongen, toch. Als je al zo schuw bent met viervoetige wijfjes... Wat moet er dan in godsnaam zijn als ze maar twee hebben? Allee, vooruit. Haast je. Ik stik. Mijn keel is droog als de dood. Mijn keel zo droog als de dood? Ik herinner me dat we een weg aanlegden. Een weg doorheen de modder, zo dik dat je er geen vette muis over kon jagen. De muis zou zinken, zoals ik gewoon de mannen zag zinken. Alleen hun armen zag je nog wuiven. En toen was ook het wuiven voorbij, opgeslorpt, weg. Welke gek legde een weg aan doorheen de modder? Niks van fundamenten, alleen maar beenderen van dode jongens. We leggen planken over modder, over skeletten. En alles zinkt weg onderweg naar de eeuwigheid. Wanneer was dat, Frank? Ik wil het niet weten. Ik wil terugdenken aan de wegen die ik aanlegde in Ierland.
kan lopen, heb ik werkhanden. Met eelt en blaren van het buitenwerken op het veld 's winters. Krappen uitdunnen, aardappelen rooien tussen de mest. En een vrouw die naar ons wijft. Ons huisje is leeg, het haardvuur koud. Er is geen eten dat op ons wacht als we thuiskomen van school. Maar dat is niet haar schuld. Het is voor ons dat ze daar gebogen staat in het veld. Handen rood van de kou, in de omgewoelde modder. Kijk Frank, mama, om het eerst tot bij haar. Mama. Ik loop met mijn broertje Jude in rij, verwelkte stengels. Ik ben al zo hoog als mezelf. Mama! Mama! Ze is te uitgeput om honger te hebben. Want ik roep haar naam en traag strekt ze haar afgejakkerde ledematen, haar handen gedrukt tegen haar zere rug. Mopperd, omdat we eraan komen. Maar ook weer blij, want we zijn goede werkertjes. Blootvoets, gekleed in lorre. Jude staat te dansen en ik weet niet of het van de kou is of omdat hij moet plassen. Maar we lachen allebei als we op onze knieën gaan zitten. Drie paar handen vroeten tussen de mest voor de vorste grond in staal haar de rimpels vriest. Hoe sneller we gedaan hebben, hoe sneller we naar huis kunnen. Ja, Frans. Zo is dat, Jude. Zo is dat. Ons huisje is donker, de weg is ver, maar straks zijn we binnen met licht en vuur en brood. Vers uit de oven, zacht van de boter. Ja, zal er genoeg brood zijn, Frank? Genoeg om de honger te verjagen. Als een engel bewaarder binnen in ons. Genoeg om te geloven dat God ons niet weer vergeten is. En mama zal liedjes voor ons zingen, om ons te doen vergeten dat ons bed zo koud is. De slaapkamer, waar onze oudste broer zagen sterven. Het deken is dun, met een oude jas eroverheen gegooid, maar Jude's lichaam is warm, als we als lepeltje tegen elkaar aanliggen. In een paar seconden valt hij in slaap en ik weet dat hij door het vuur zou gaan voor mij, want hij is het beste kleine broertje van de hele wereld. En Frank is de beste grote broer van de hele wereld, die altijd en overal voor mij zou opkomen. Ja, zelfs als mama ons naar een weeshuis had gestuurd zoals de buren het hadden aangeraden. Ze zeiden dat we zouden omkomen van de honger nadat papa was gestorven. Mama stuurde ons nooit weg. Zelf niet toen onze oudste broer Patrick thuis kwam van zijn werk in de stad en bloed ophoestte. Ik kan niet slapen, Frank. Dat gehoest van Patrick, zijn worsteling voor elke hap lucht. Ik kan niet slapen met al die geluiden. Van deurwaarders die aan de deur kloppen. Politieagenten erbij om er ons te helpen uitzetten. Patrick's vreselijke hoestbuien hebben ons gered. De deurwaarder was te bang dat hij zijn ziekte zou vangen. Is de deurwaarder weg, Frank? Ik heb het zo koud verstopt hier in de tuin. Ja, kom. Maar wie zijn al die mensen die de weg versperren? Het zijn de buren, Joe. De buren die zullen betalen voor Patrick's dennenhouten kist. Die zal zakken in papa's graf. De wind huilde die dag. En hoe leeg leek ons huisje zonder de hoest van Patrick. Kom naar buiten, Frank. Mama maakt een kampvuur van Patrick's matras. Die nacht belandde een oude matras aan onze voordeur. We waren allen te uitgeput om een kar te overstoppen of te weten wie ze bracht. De volgende ochtend sleepte mama ze naar binnen. Jullie kunnen beiden hierop slapen vanaf nu. Ik heb alleen zoon verloren. Ik wil er niet nog twee kwijt aan een weeshuis. We zullen leven of creperen, maar wel samen. Mama hield ons thuis, omdat we bij haar hoorden. Daarom lig ik graag wakker als lepeltje tegen Juan in het donker. Ik luister hoe hij ademt, wetend dat mama bij het uitovend vuur zit, aan het naaien voor de buren, nauwelijks licht om iets te zien. Misschien hoeft ze niets te zien.
Misschien zijn dit wel de momenten waarop ze slaapt, terwijl haar handen automatisch in de weer zijn met naald en draad om een stuiver bij te verdienen. Waar was ik? Deze stilte is onnatuurlijk. Zo lang geleden dat ik nog stilte hoorde. Altijd ergens mortiervuur. En als de kanon het 's avonds zwijgen, zijn er andere, vreselijkere geluiden. Het schreeuwen van de jongens die niet meer kunnen gered worden. De stervende. Gevangen in het vage vuur van prikkeldraad, condoleancebrieven al onderweg naar hun geliefde. Eén keer, Frank, hoorde je een stilte als deze. Je bent onderweg. 42 mijl. Van Radfordham naar huis in de nacht. Je bent 16 jaar. En bang. Bang om mijn moeder onder ogen te komen, nadat ze zoveel moeite had gedaan om een baantje voor mij te vinden in Dublin. Weg van de velden en de regen. Maar jij hield van de velden en de regen. Een lange broek aantrekken op je 14e om het loon van een boerenkrecht binnen te halen en te flaneren langs de wegen met jou in de avond. We hadden zelden een munt in onze zak of nauwelijks een pond in onze broek. En we liepen mijlen aan een stuk om onze energie kwijt te kunnen. Denderde de heuvels af bij de Bouin. Deden alsof hele horde zoelers ons te paard op de hielen zaten. Hé, hey, tjoe! Rijd de zoelers te paard. Als wij spelen wel, Frank. Ze rijden te paard wanneer we door de wijdse Amerikaanse prairie trekken. Terwijl we koeien langs een pad leiden. Vol koeienvlaaien en paardenbloemen. En achter ons hoorden we horde wolven. Inheemse dieren. Engelse soldaten. En Zulu. En Apache. En Blackfoot. En Navajo. En rebelse Zuid-Afrikaanse boeren schreeuwend in het Nederlands en struikelend over een lange rosse baard. En die werden achterna gezeten door deurstekers met hun harige huid. En daarachter mondaine meisjes. Uit Dublin. Blootvoets. Mijn rode kous, wat die vreselijke zonde met ons willen begaan. Niet dat je of ik een mondijn meisje of inderdaad een rode kousenband uit een alligator zouden hebben herkend. Ah nee, behalve dat ze beide je vingers zouden afknappen als je bij hen in de buurt kwam. Maar nu dan ook. Ik hou van mijn broertje, Joe. Hij zou bij het kruispunt links afslaan om de turfstekers, inheemse dieren en zoeders mee te lokken. En ik zou rechts afslaan, om de mondaine meisjes achter mij aan te krijgen tot in het bos. Ik zou mijn kleren uittrekken, weten dat ze tussen de struiken naar mij lagen te loeren. En ik zou in het groene water duiken, reigers en ijsvogels opschrikkend. Geen grammetje vet aan mijn jonge lijf, alleen maar spieren na maandenlang werken op het veld. Je bent zo stil, Frank. Tjoe's stem die me weer op de wereld brengt. Tussen koeien vlaaien en paardenbloemen en wiegen de konten van koeien. Allee, kom aan, allee! Allee, kom aan, vooruit! Allee, kom aan, brutale vaars! Allee! Doe het hek dicht, Tjoe. Ja. Dan zijn we eindelijk klaar. Om het eerst naar huis. Maar je moet me wel een voorsprong geven, want je bent ouder en verdomd te snel. Ik wil je eerst iets tonen. Huh? Is het iets dat je gevonden hebt op de weg daarboven? Oh, Frank, een van die tekeningetjes van meisjes in corsets. Nee, nee. Iets dat ik heb geschreven. Wat voor tekst is het? Het is een soort van gedicht. Je hebt het niet gevonden op de weg daarboven? Nee. Het is iets dat je hebt overgeschreven uit een boek of zo. Maar nee, Joe. Ik heb het geschreven. Het zijn mijn woorden. Ze klinken niet als jouw woorden. Trouwens, Frank. Als je het zelf geschreven hebt, hoe weet je dan dat het een gedicht heeft? Wie heeft jou gezegd dat het erin is? Ziet het er niet uit als een gedicht?
Ik zou niet eens een gedicht herkennen als het me in de nek beet. Maar... wat doe je nu? Dat was klote nonsens. Maar dat was geen nonsens. Dat was prachtig. Dat was als een schilderij van woorden, Frank. Och, jij zou beroemd kunnen worden. Jouw woorden gedrukt in de lokale Drogheda Independent. Ja, doe niet onnozel. Ja, jij bent het die onnozel doet door het te verscheuren. Had je het aan mama getoond? Ja, ik toon haar een gedicht als ik het helemaal goed heb. En hoe ga jij weten dat je het helemaal goed hebt? Ik zal het gewoon weten, onnozele hals. En neem nu maar je voorsprong tot aan die sleedoorn. En dan om het eerst. Ja. Hoeveel mijl nog naar huis? Ik zou gezworen hebben dat ik daarnet wist hoe ik heette en wat mijn rang en nummer waren. Ik zou gezworen hebben dat ik een broer had, hier. Die stilte. Oh, zo intens. Alsof de hele wereld de adem inhoudt. Geen geluid. Behalve het klappen van de vleugels van een houtsnip. Daar tussen de bomen. Een glimp van een ijsvogel bij de bouwen. Een uitbarsting van kleuren. Ik weet nu waar ik ben. Ik ben hier om een meisje te ontmoeten in de bossen aan de bouwen. Ik hoop dat Ellie naar hier komt. Zelf al is het om mij te zeggen dat ze het wilt uitmaken met me. Ik bezit alleen maar woorden. Haar familie bezit hectare land. Land huurt land. Maar mijn gedichten zijn als toverkunst, zegt ze. Ze draagt ze met zich mee. Op haar fiets naar de Drogheda Independent. Waar ze gedrukt staan als rariteit tussen huwelijksaankondigingen en rouwberichten. Als mijn gedichten iets magisch hebben, komt dat omdat Ellie aanwezig is in elke versregel. Met haar lach en haar blanke huid. Tussen de bomen kan ik haar nu zien. Haar rug naar mij gekeerd. Als ik mijn handen over haar ogen sla, zal ze lachen en zeggen... Trek je godverdomme zo kop in, stomme ier! Jij denkt zeker dat we bij een kabbelend beekje liggen. We zitten tot onze nek in de modder, man. De enige vissen hier zijn ratten die zich doorheen je schoenzolen vreten terwijl je slaapt. Luister liever naar onze kanonnen, die Duitse klootzakken wegvegen. Als je in het ochtendschemer uit de loopgraven zult klimmen, Paddy, dan zullen de moffen week zijn en om hun moeken schreeuwen. Het enige blanke vlees dat je hier zal vinden in Vlaanderen is Duits vlees om je bajonet erin te stoten! Het bos weg. Ellie weg. Alleen de stank van modder en rottend vlees. Hoe kon ik geloven dat de bommen die boven mijn hoofd ontplofte sterren waren? Te donker om de gezichten te zien van de mannen rondom mij die hun bajonetten monteren. Maar mijn droom was zo echt. Ik voel nog mijn handen klaar om haar lachend gezicht te bedekken. Loop niet van me weg, Ellie. Steel mijn gemoedrust niet. Martel me niet. Ik wil wakker worden. Ik ben bang om straks uit deze loopgraaf te klimmen. Bang om door die verdomde draad te kruipen. Telkens als ik in slaap val, droom ik dat ik mosterdgas ruik. Mosterd. Dat mysterieuze goedje dat rijke lui aten als ik kind was. Dat ze bij Ellie thuis overlieten, op het rand van een bord. Oh, je loopt nu al lang genoeg achter dat paard, en Frankie, jongen. Kom, zet u naast mij op de kar.
Ja, meester. En we rijden samen naar huis. Meester, meester. Ik zal niet lang je meester meer zijn. Ze zeggen dat je mama een baantje voor jou heeft gevonden. In Rutherham, County Dublin. Ja, winkelhulpje, bankruidenier. Je zal je snel te goed voelen om nog tegen ons te spreken. Ik zou bang zijn van Dublin, meester. Oh, Frankie. Ach, je bent een goede jongen. Een beetje vreemd, dat wel. Krabbelend op papiertjes, s'avonds laat aan tafel. Maar het lukt je wel, eens je je plaats hebt gevonden. Juhu, alle vooruit! Wat draagst de paard uit de schepping? Paard is moe. Ja. We hebben het weer bij het café gewacht op de meester. Een zak met proviant is opengevallen achter ons. Een potje valt eruit. Mosterd. Frankie, een beetje van die mosterd op het achterste van het paard. En we vliegen in galop naar huis. Het is donker in de tunnel van takken die boven ons fluisteren. Een vos zit bewegingsloos in de gracht. De meester slaapt naast me. Oh, het paard heeft zijn staart. Ik schroef het potje mosterd stilletjes open. Doop er mijn vinger in. Ik wil de mosterd weer uitspuwen. Zo smaakt geld, denk ik. Bitter, geel en brandend. Hoe lang is dat geleden? Een herinnering uit een ander leven. En toch blijven de velden mij roepen. Hagen vol zure braambessen die Joe en ik inslikten. Thuis blijft me roepen. Ik zie een zonsondergang boven een Vlaamse loopgraaf en verbeeld me een horizon met paardenkastanjes. Wanneer was het? Een week? Een jaar? Een leven geleden? Dat we even poseerden tussen het struikgewas tijdens een luwte in het geschut. Het was een waagstuk om tussen de struiken te kruipen, want er kon altijd een mijn liggen. Lance Korpelovich! Ik ging nog dieper in het struikgewas, waar een rat wegschoot tussen het kreupelhout. Lance Korpelovich! Verschrikt liet hij iets vallen. Zette een paar stappen terug, zonder moeite te doen om zich voor mij te verstoppen. Het was een halve hand. Een duim en twee afgeknaagde vingers. Waren de vingers Frans of Duits? Engels of Iers? Hadden ze ooit een meisjeswang gestreeld, zoals ik Ellie Swang streelde die avond dat ik haar niet voor mij kon winnen? Toen ik haar had willen vastgrijpen en kussen en zeggen, je betekent meer voor mij dan mijn leven. Kon Ellie niet krijgen, omdat ik een lafaard was. En deze rat, die weet dat ik nog altijd een lafaard ben. Te misselijk om deze opgevreten hand op te rapen. Lance Korpelovich, kom uit die struiken vandaan of ik geef je aan als deserteur. Wat kon ik doen? De rat zou de hand toch weer opgraven. Hoe diep ik hem ook begroef met mijn mes. Ik hoorde geweren klikken. Mijn eenheid zette zich in beweging. Ik knielde neer om te bidden voor wie ooit de eigenaar van deze vingers was. Hoe oud ook, van welke godsdienst of nationaliteit. Want hier zijn we allen verenigd. Gevangenen als insecten onder een glas. Frank, godverdomme, kom eruit! Verdomde dichters! Ik kwam eruit. Maar ik zei niks tegen mijn sergeant. Want waar viel er ook te zeggen? We liepen verder informatie, maar ik liep alleen. Ik sloot mijn ogen om het verre gerommel over het gekwetste landschap te overstemmen.
En in mijn hoofd verliet ik weer het dorp Radvaham in het donker. Ik was 16 en verschrikt. Maar ik wist dat ik onderweg was naar huis. Je weet dat je er zal zijn tegen de ochtend, Frank. Tjoe zal wakker liggen en een vreemd voorgevoel hebben. Hij zal naar buiten gaan, op de weg, en staan wachten op je komst. Mama's grote plan om mij uit die velden te houden, die haar mooiste jaren hadden weggeroofd. We konden nauwelijks het treinticket naar Dublin betalen. Van daaruit was het nog een flinkheid klimmen door de bergen naar Radvaham. Een boerenjongen wees ons naar de ruïnes van de Hellfire Club, waar vroeger schuinmarcheerders meisjes met kousenband achterna zaten en kaart speelden met de duivel. Dan de brug over, de Rijkswachtkazerne. En mijn eigen duivel die ons stond op te wachten in het deurgat aan het thuis in Radvaham. W.T. Daly, wel edel geboren. Eigenaar van deze panden met licentie om sterke drank, fijne wijn en stout te verkopen. Aan de andere kant van dit gordijn kunnen de vrouwtjes huishoudelijke artikelen kopen. We leveren aan huis in een prachtige optrekjes van Beaufort en Bloomfield, Fairbrook en Glenbrook. En wij weigeren geen geld van armelui uit Callis Cottages. Kan je rijden op een fiets, jongen? Ja, meneer. Goed, want vanavond begin je met de leveringen. Eerst naar Whitechurch Vicarage. Dat zal je erkennen aan de lindeboom in de tuin. Daarna doorheen de bochtige straten van Ballyroan, waar kamelen zouden struikelen en zelfs schapen duizelen. Dus, chip-chop, als een Chinees. Stouw de rekken vol, vul de tassen van een dametje en lach. Mr. Daly's achterrijd had door elke koe het miet benijd kunnen worden. Dichtgesnoerd in een glimmende rijbroek, maar snakkend om te ontsnappen. Als een bijziende stiever bij Daly's winkelraam was gepasseerd, zou Daly wel wat anders aan de hand hebben om zich druk over te maken. Wat zei je, jongen? Niets, meneer. Niets. Niets om niets. Dat is Shakespeare. Lees jij boeken, jongen? Ja, meneer. Alles wat ik onder ogen krijg. Oeh, ik weet niet of ik dat een goed idee vind, dat winkelhulpjes boeken lezen. Ze zouden te slim kunnen worden. Tenzij heilige levens, natuurlijk. Hoewel, te veel slechte voorbeelden van liefdadigheid. Maar kan jij ook schrijven, jongen? Och, ja, meneer. Ik ben dol op schrijven. Oeh, en ik ben dol op jongens die schrijven. Dus schrijf de prijs op van alles, want alles heeft een prijs, jongen. Schapenmelk, bruine zuip, koffie, kaneel, snuif. Schrijf de prijzen op en leer ze van buiten. Ken je je prijs en ken je je plaats, dan ken je alles wat er te weten valt in deze wereld. Chip-chop, schrap nu maar de vloer voor Gods laatste gratis daglicht uitdooft. 5 avonden beklom ik Daly's trap naar mijn bed op zolder. Oh, Frank. Het is hier zo eenzaam zonder jou. Tjoe's stem. Mama's stem. Elke bocht in de weg naar huis roept me. Ik vocht tegen het heimwee omdat ik een leerling winkelhulp was die de wereld wou leren kennen door de prijs op te schrijven van snuif, schapenmelk en bruine zeep. Maar op de 5e avond borrelden er nieuwe woorden in me op. Gerangschikt in versregels. Woorden die ver voorbij de horizon van meneer Daly wel edel geboren lagen. Mijn woorden hadden een kracht ontsproten aan mijn verlangen naar huis. Haar hart zal breken als ik thuis kom met lege handen. Alleen maar met wat versregels. Maar mijn woorden roepen zo levendig mijn thuis op dat ik het gevoel heb dat ik er al ben. Ik sluip langs de achtertrap van de winkel naar beneden, voorbij de kisten met Indische thee, de rekken voor specerijen, de laarzen die aan het plafond hangen. Je doet de deur dicht en staat in het donker, in de dorpskom van Radvaham. De lichten zijn gedoofd. Achter je de donkere silhouetten van de bergen. Voor je de zweem van verlicht van Dublin City. Geen nacht voelde ooit zo koud aan. Geen maan.
Sterren glinsteren als schrapnel. En geen flauw benul waar ik nu ben of wie ik ben. Je steekt de dodder over, ongemerkt. De nacht is stil als het land der doden. Aan je linkerkant de parochie Tella in de baronie van Uppercross. Rechts van je het dorp Templok. Was je Merel, dan zag je elk geïsoleerd gehucht met nauwelijks een licht dat brandt. Oldbaan, met zijn papiermolens. De rivieren van Jobstown, die krioelen van de forellen. De zalige rust van Chiverstown en Fortunestown. En te midden, de duisternis, die zich uitstrekt tot in Saggard. Geen flauw benul waar ik ben, of wie ik ben. Ik weet alleen dat ik onderweg ben naar huis. Voorbij papiermolens en bloemmolens en afgelegen apotheken. Uiteindelijk Harold's Cross. En doorheen verlaten stadstraten bereik je de grote stad der doden van Glasnevin Kerkhof. Hier loopt de weg naar Finglas Bridge met zijn donkere bossen. En aan je rechterkant de velden die zich uitstrekken tot in Kallok. Ik klim langs de grote weg van het dorp. Voor mij de duisternis die leidt tot in Sleen. Ik ben oververmoeid, maar ik blijf lopen en draag het onzekere geschenk van mijn eerste gedicht. Zal ik er zijn tegen de ochtend? Dus waarom bang zijn als mijn hele leven voor me ligt? Ik ben niet bang. Omdat ik weet als ik in de ochtend zal toekomen, Joe wakker zal zijn en me zal opwachten op de weg. Het is vreemd. Oh, ik heb het gevoel dat Frank naar huis komt. Ik ben hier, Joe. Ik ben thuis. Joe, kan je me niet zien? Ik zou je niet herkennen, Frank. Wat? Je bent zo... Zo afgeborsteld. Oh, als jij die laarzen zo blijft poetsen, dan hou je er geen meer over. Haast je, of je komt te laat. Waar ga ik heen? Jij gaat uiteten in een kasteel, man. Oh, wie had ooit gedacht dat een paar gedichten in een schriftje zo'n deuren zouden openen? Onderweg voor je volgende reis nu, Frank. Nu weet ik het weer. Een lange tocht. Dagen en jaren lang. Graven in de jaren van zwoegen sinds die nacht dat ik thuis kwam van Radverham. Ontslagen op mijn 20ste omdat ik een staking leidde. Bucket in akkers. Voor ik werk vond als wegenwerker. En al die tijd blijven de gedichten komen. Overal opgeschreven en opgekrabbeld. Afgedrukt in de lokale Drogheda Independent. Allee Frank, je moet je kunnen herinneren waar je bent. Ellie. Ellie vrolijkt elke versregel op met haar blanke huid. Ellie, waar ben je? Welke plek is dit waarin ik gevangen zit? Jij staat voor Lord Dunsany's kasteel, Frank. Ja, amper 20, maar toch ook een miljoen mijl verwijderd van ons huisje. Weet je nog? Hoe je aanbelde aan die grote poort waar een postbode een schriftje had afgeleverd. Volgeschreven met jouw gedichten. Ik herinner me de wipneus van de butler die me wou brengen tot bij de klerk. Tot heer des huizes in de grote hal verscheen. Oh. Ik heb uitgekeken. Naar een dichter in de rangen van de Ierse boeren. Want het lijkt me dat enkel in jullie eenvoudige taal waardige poëzie schuilt. Vanaf vandaag, Frank, moet jij maar denken dat mijn bibliotheek jouw bibliotheek is. En dat ik een bevriend schrijver ben. Een buurman.
Een collega. Ik wil elk boek lezen van jou en van alle andere Ierse schrijvers. En ik beloof jou dat je hen ook zal ontmoeten. Oh. En, niet onbelangrijk, de wereld zal jou ontmoeten en jouw werkelijk heel bijzondere poëzie. Ik herinner het me. Ik herinner me het gevoel dat er een nieuwe wereld was waarin de woorden die ik bezat telden en niet de bezittingen die ik mankeerde. Lord Dunsany die me voorstelt aan mensen die normaal nooit omkeken naar mensen van mijn slag. Het slagvolk dat hun wegen herstelt en hun kleren wast. De helft van het dorp lachte me uit omdat ik iemand probeerde te zijn die ik niet was. Omdat ik naar Dublin fietste met stropdas om de literatoren te gaan bezoeken in hun salons. Waar krantenknipsels van hand tot hand gingen over een lezingentournees in Amerika. Helderzienden die in contact kwamen met de doden. Maar niet met de armen in een grotte. Ik zat met één dij op een sofa, maar ik hoorde er niet echt bij. Omdat ze in de rij stonden om de hand te schudden van de protégé van Lord Dunsany. Er was geen verwantschap met het vuil dat ik zorgvuldig van onder mijn vingernagels had geschopt bij een ontmoeting met een echte wegenwerker. Een butler fouilleerde me met hun ogen bij het naar buiten gaan. Dan de lange fietstocht naar huis in het donker. Mama die nooit echt een oog dicht deed voor ze de klink hoorde draaien en wist dat ik veilig thuis was. Ook Joe lag wakker in het kamertje dat we deelden. Hoe was het, Frank? Vonden ze je aardig? Ja. Heb je een gedicht in over ons voorgelezen? Ja, Joe, ja. Ga nu maar slapen. Hè? Ja. Er stond niet veel in mijn gedichten over ons gevroed en onze armoede. Niks over het graven naar zink met kapotte knieën en zere schouders in een ondergelopen mijnschacht. Niks over de geesel om stenen aan te dragen, om kuilen te vullen in de stromende regen. Er was geen plaats voor ons leven in het lexicon van de poëzie, wat 6 shilling per regel opbracht in een Londens tijdschrift. Ze wilden vogels en bronnen bevolkt met spinnen. En ons gevroed werd verborgen achter rozenstruiken en kamperfoelie. Frank, gebruik mijn bibliotheek zoals je wil, Frank. Ik zal waarschijnlijk niet thuis zijn tot kerstmis. Waar ga je heen, meneer? Vanmorgen, Frank, is de oorlog uitgebroken. Ik heb dienst genomen. Ik word kapitein. Een oorlog tussen Groot-Brittannië en Duitsland is niet mijn oorlog of Ierlands oorlog. De Ierse strijd is die voor het recht van zelfbestuur. Daar ben ik voor opgekomen. Dat gaan we niet bereiken in Frankrijk of België. Blijf dan hier en vecht je eigen veldslag. Ik moet die van mij in het buitenland uitvechten, Frank. Ik heb andere verplichtingen dan jij tegenover 2 naties. Maar alsjeblieft, Frank, beloof mij 1 ding. Probeer niet om me achterna te komen. Want oorlog en poëzie passen niet goed samen. Oh, ik dacht dat ik je gisteren zag lopen in de nabijheid van mijn domein met Ellie. Ik liet de koets stoppen om je te begroeten. En toen zag ik dat ze met een andere man was en... Dempsey. Die geen meter grond meer bezat dan ik. Een gewone werkman, maar met meer lef dan ik. Die niet liep te dwalen en te doen alsof hij een ander was. Die zich niet zijn ganse leven bezig hield met speeches te geven tegen de oorlog op het arme bestuur van Avan. Maar zeg, gemener kan het niet, hè? Dan een wegenwerker die ons de les komt spellen over Ierlands recht op vrijheid. Als die pro-Duitse zak zo graag de vrijheid heeft, dat er hij dan eens zelf voor gaat vechten, zeg.
in een ander klein land. Ongelijk dat kleine katholieke België. Maar uitgerekend die lafaard met zijn socialistische praatjes, die verkiest dan flutgedichten boven sterke oplossingen. Insinuaties, roddel, spot. Zaterdagavond in de pub. Wint die plaat nog eens op Joe en haal ons nog een rondje drank. Ik wil even naar buiten om te praten met de werklozen. De achtermuur van de onverlichte koe. Een rij mannen die de hand schudden met een jonge heer. Om beurten proberen ze de hoogste streep pis achter te laten op de bakstenen. Sigarettenrook. Zijkdrank. Het stampen van genagerde laarzen op de kasseien. Een breedgeschouderde aanwezigheid naast me. Dempsey. Mijn pistraal dwaalde af tot ze op zijn laarzen terecht kwam. Ik wou dat Dempsey mij een stamp gaf, zodat ik een reden had om terug te slaan op die donkere koe. Hij was groter dan ik, maar het kon me niet schelen. Hij mocht me bewusteloos slaan als ik maar even de kans kreeg om zijn bakkes te vertimmeren. Frankie, maak u geen zorgen over die vuile laarzen. Maar ik ken er eentje die ze o zo graag wil schoonlikken. Dempsey draaide zich om, onverstoorbaar zichzelf droogschuddend. Allee, jongen Dempsey, stik die paal terug in uw broek. Dat moet wel spannen, zeker, mateke. Frankie, heb ik u dat ooit verteld? Wat dat Mrs. Finnegan, de vroedvrouw, zei als ze de kleine Dempsey op de wereld zette? Maria moogt! Dat een jongetje is, is zeker. En ik denk dat zijn grootvader een dekhengst was. Ik wou dat Dempsey een grove opmerking zou maken. Ik smeekte God dat hij mij een duw zou geven om een ander excuus om mijn vuist te lanceren. Maar hij knipoogde naar de man en stapte weg. Ik stond daar op die donkere koer met mijn gulp open. Deed alsof ik nog aan het pissen was, terwijl er al lang niets meer kwam. Want ik wist, als ik terug naar binnen zou gaan, iedereen in het café me zou aankijken met een grijns. Die Frankie die loopt hier te pronken gelijk een dandy uit Dublin en ik kan niet eens zijn meisje houden. De Dempsey, die heeft geen land. Het enige land dat hij heeft, dat zit in zijn broek. Maar ze zeggen dat het wel een schoon stukje is. En goed gedraineerd. De gedichten zijn prachtig, Frank. Zei Ellie die laatste avond in het boek. Maar ik wil iets meer. Ik ben geen standbeeld. Wie heeft die godverse plaat veranderd? Oh. Een man kan hier verdomme niet gaan zeiken of ze veranderen de plaat. Rustig, hè, Frankie. We zijn dat kotsbeu altijd datzelfde plaatje. Dat is hier uw grammofoon toch niet, of wel misschien? Ah, is het een herfststukje dat in uw huisje stond en dat uw moeder iedere avond moest opwinden? Ja, nog één opmerking over mijn moeder, hè. En ik lijn je uit tegen de god met mijn vuist. Oh, en is dat dan een lijf als een chilling, Frank? Henri Alon. Tot de kroegbaas mij eruit gooide. Zei dat ik gek was geworden. Joe vond me. Ineengedoken onder de bogen van de brug. Het is te klein voor mij, Joe. Hier. Het is te klein. Maar wat is er te klein? Mijn leven hier. Als in een visbokaal. Ik dacht dat de poëzie mij respect zou opbrengen, Joe, maar het enige wat ik krijg is hoon. Iedereen heeft een lade om me in te stoppen. Pro-Duits, verrader, lafaard, mislukte vrijer. Ik heb geen uitzicht op ander werk dan bij de wegen werken. Ik word ziek van de stank van asfalt. Ziek van thee te drinken uit een gloeiend heet conserveblik in de regen. Ze lachte mij uit bij de Drogheda Independent toen ik me kwam aanbieden als reporter. Jij bent de dichter van de straat, Frank. Onze lezers houden van de gedachte dat jij je gedichten schrijft in de gracht. Dat is jouw ding. Ken je plaats, bedoelen ze.
Er is geen plaats voor mij, Joe. Alleen maar aan de wegen werken. Ik ga naar Dublin, Joe. Huh? Ik ga me aangeven bij het leger. Maar ben je gek, Frank? Je zei dat geen enkele hier mocht tekenen. Je hebt daar nog ruzie over gemaakt met de mensen. Dat die imperialisten hun eigen oorlog gaan uitvechten, dat zijn jouw woorden. Oh, Frank, jong. Je gaat onze strijd voor een Iers parlement gaat het toch niet winnen in een loopgraaf in België? Ja, maar ik vrees dat we hem daar wel kunnen verliezen. Ik ben geen Brit. Maar als de enige manier om tegen een gezamenlijke vijand een uniform dragen is, dan riskeer ik niet dat de mensen achteraf zeggen van, terwijl de Britten ons verdedigen, wij op onze kont zaten en resolutie stemden. Frank, na al uw plannen... Maar begrijp je het dan niet, Joe? Dat is het enige wat we hier in Ierland doen. Praten en resolutie stemmen. Het enige wat ik met Ellie deed, was praten en afwachten waar het me zou brengen. Ze vond me een lafaard. Een vent zonder ruggengraat die geen vin verroerde om een kantje voor haar te wagen. Ellie, jij gaat Ellie toch niet terugwinnen door te gaan vechten in een oorlog? Ik wil haar niet terugwinnen, Joe. Ik wil haar vergeten. Och, man. De wereld moest echt veel proberen te vergeten. Want de helft van alle jongens uit Dublin stonden in de rij aan de kazerne. Aanschuiven om te vergeten of aanschuiven om werk te vinden. Of gewoon blindelings hun vrienden volgen. Ze schoven ook aan in Cardiff en Glasgow en Birmingham. En Hamburg en Düsseldorf en steden waar ik nog nooit had van gehoord. Recruteringssergeanten dreven mannen samen als vee. Allee jongens, kom aan. Opschieten. Of de oorlog is voorbij voor jullie er deel in hebben genomen. Allee vooruit, zinne. Opschieten. Een beetje snel, of je krijgt de kans niet om te pronken en te paraderen en aan de meisjes te imponeren met uw glimmende laarzen. Kom achteraf niet bij mij klaar als de pret voorbij is voor kerstmis. We gingen naar de oorlog als naar een voetbalmatch. We kregen 7 shilling per week. 1 shilling meer dan ze betaalden voor een regel poëzie in een Londens tijdschrift. Maar ik had genoeg van verzen nu. Ik graaide de bajonet vast die ze me gaven en wrong die door de ingewanden van een balenzak. De jongens uit Dublin die schreeuwden wanneer ze de zak aanvielen, zagen Duitse gezichten. Maar ik zag andere gezichten als ik mijn bajonet erin joeg. Het gezicht van Dempsey. Met zijn handen op plekjes van Ellie's lichaam waar jij niet eens aan durfde te denken. Stik dat mes in zijn buik. Het gezicht van mijn directeurs en boeren die te weinig betaalden. Tussen de ribben, man. Het gezicht van W.T. Daly, wijnverkoper en kruidenier. En dat van alle andere kruideniers en wijnverkopers die een lafaard noemden. Steek dat taal in zijn pens. Kijk hoe een spot verandert in angst. Zie je hier een van hen? Ondanks hun praatjes over uw plicht. Nee, ze staan liever achter hun toonbank en terzingen een winst. Genoeg, Frank! Genoeg! Stop! Ach, ik kon niet stoppen. Want het enige gezicht dat ik zag in die verscheurde zak was mijn eigen gezicht dat me kwelde. Tja! Tja! Frank! Ben jij dat, Frank? Tja! Wat doe jij hier in godsnaam? Ik heb mijn eigen mening, meneer. Oh, Frank. Jouw handen zijn gemaakt om gedichten te schrijven. Niet om mensen te vermoorden. Vergeet dat niet, Frank. Vergeet dat niet. Wat zal ik doen, meneer? Gedichten. Mijn gat! Bajonetten opzetten, jongens! Ten aanval! En we vielen aan. We vielen aan tussen een juichende menigte op de kaaien van Dublin. We vielen aan op de stranden van Sulva Bay, recht in de tanden van Turkse mitrailleurs in Gallipoli.
We groeven kruimelijke gaten in het zand, stonden op en renden. Dan trokken we ons terug en renden. We vielen aan en nog eens aan, telkens het front zich verlegde. Wat niet veranderde was ons geschreeuw, terwijl we aanvielen met de bajonet. In een baans! Kerels bleven verstrikt met een bajonet tussen de ribben van dode mannen. Ze trokken om een geweer los te krijgen, terwijl de ingewanden eruit gutsten en liepen verder doorheen de modder. Verschrikt en schrikwekkend. Onmenselijk en tegelijk al te menselijk. Eén aanhoudende schreeuw uit onze keel, terwijl de dooien passeerden, terwijl 2 jaar passeerden. Lijnskorporaal Ludwig, post voor u. Het ziet er naar uit dat het de helft van de wereld heeft rondgereisd. Ja. Ach. Ik had gezworen dat ik zou stoppen met poëzie schrijven tijdens de oorlog. Maar de poëzie was nog niet klaar met me. Ik werd wakker op de vreemdste uren om een paar regels neer te krabbelen. Dit is een lied dat een rood borstje zong. Vanmorgen, op een gebroken boom. Een lied over kleine velden, die mij roepen, van de andere kant van de wereld. Terwijl we leefden op Noordrandsoen in Servië. 1 blik beef per dag voor 4 man, ontving ik een pakje. Songs of the Fields, mijn eerste dichtbundel, eindelijk. Met daarin het gedicht dat ik schreef boven de winkel van Mr. Daly in Radfarham, toen ik dacht te weten wat heimwee betekende. Maar er was een weg geweest naar huis vanuit Radfarham. Een nacht zonder sterren, maar ik wist dat ik onderweg was naar huis. Geen enkele weg leidt naar huis vanuit Servië. Ik lees dat gedicht uit mijn kindertijd opnieuw, terwijl rondom mij mannen stilletjes vervriezen. Geen geluid. Behalve de schreeuw van een man met koud vuur. Het is schotgeklaag. Zo'n kou. Ik wil een stukje papier om mij te warmen. Mijn hoofd is kreupel van gedachten, bewoond door geest. Ik wilde gewoon niets meer, Frank. Ik ben toch geen standbeeld. Ellie. Ellie. Je bent niet dood, Ellie. Je leeft in alle flarden van gedichten die ik achterliet in loopgraven. Vastgehaakt in prikkeldraad. Te doorweekt om nog leesbaar te zijn. Je weet dat ik dood ben, Frank. Ik ben haastig getrouwd en stierf in het kraambed in ballingschap in Engeland. Ik weet het niet. Ik wil het ook niet weten. Ik hoef mijn ogen maar te sluiten en je achtervolgt me. Kijk, ik open mijn ogen opnieuw en sta weer in deze rij. In deze rij van mannen, wachtend op het ochtendoffensief. Uittrekkingsloze ogen in de schicht van een explosie. Regenkletterd neer op de rand van stalen helmen. Ik voel ze rondom mij en toch, als ik me omdraai, zijn ze weg. Joe! Ellie! Ik haat deze plek! Ik kan me niet herinneren hoe ik hier ben gekomen. Ik herinner me alleen dat we een weg aan het aanleggen waren. We poseerden voor hete thee. Stortregen. Modder wordt vloeibaar. Zuigt de gewonden in zich op. Heel Vlaanderen stond in brand. Heel Pelkem en Boezingen en Ieper en Langemarkt en Poelkapelle. We legden een weg aan te midden het gehuil van jongens die stierven of verdronken.
We poseerden voor ETT en dan... Ik weet het niet meer. Ik wil het niet weten. Ik probeer het alsmaar te vergeten. Waarom ben ik in dit vage vuur? Frank, je weet dat je niet alleen bent. Waarom kan ik je dan niet zien, Ellie? Is dit niemands land of het beloofde land? Ik sta hier al zo lang, Ellie, gevangen in de eeuwigheid van de laatste seconde. Ik kan niet vooruit, maar ik kan ook niet naar huis. Ik ben 29, ik ben 9, ik ben 19. Ik loop voortdurend terug in de tijd op zoek naar het moment waarop ik me veilig voel. Wanneer ik de ochtend zie schemeren tussen rijen verwelkte stengels en daar een vrouw is die mijn honger zal stillen. Je weet hoe lang je hier bent, Frank. Ik heb geen besef van tijd, Ellie. Ik ben half blind. Eerst dacht ik dat het door de rook van kanonnen en mosterdgas kwam. Door die mist waaruit je soldaten uit een loopgraaf ziet komen om te sneuvelen. Dat is niet wat je verblindt, Frank. Ik ben verblind omdat mijn ogen sterfelijk blijven. Zelfs als ik dood ben. Als mijn ogen onsterfelijk waren, zou ik de wereld van de levenden kunnen loslaten en me niet zo eenzaam voelen. Ik zou al mijn kompanen zien ronddwalen doorheen Vlaanderense velden, op zoek naar een weg naar huis. Ik kan de doden niet zien. Maar ik voel hoe ze langs me heen strijken en dwars door me heen lopen. Ze lopen ook dwars door jullie heen. Sluit je ogen. Voel ze je aanraken als een dun spinnenweb. Oh. Luistert naar de mannen van wie men nooit het lichaam vond. Al die duizenden jonge mannen die huiverden in de loopgraven voor Passendaal. Die klauterden in de schuilplaatsen bij Mezen. Die hadden willen vluchten, terwijl ze moesten wachten op het fluitsignaal van de kapitein. Die de modderige ladders opklommen. Met de kogel klaar van een officier, voor wie durfde terugkeren. Luistert naar de namen van mannen van wie men nooit het lichaam vond. Ik was een blinde muis verdwaald in een zak kraan zonder ingang of uitgang. Ik wou gewoon veilig zijn tussen de kogels en het geschreeuw. Ik wil dat iemand me vasthield. Ik wil dat iemand me vindt, alhoewel er alleen maar een versplinterde schedel en wat uniformknopen overblijven. En twee rijen tanden, die bijten in een verroest naamplaatje. Mijn naam is Dirk. Mijn naam is Jonas en Jasper. Mijn naam is vergeten door elk leven. Voel je ze passeren, Frank? Ik ben armen en benen. Het mosterdgas in mijn rond. Nog een hoop zielen uit Iep. Nog een vlucht zwaluwen. Op zoek naar Afrika. En telkens op het eind één verdwaalde ziel die zich moet reppen om erbij te blijven. Ik heb er duizenden gezien zoals jij. Die zich hardnekkig vastklampen aan het verleden. Die niet willen toegeven dat het te koud is om te blijven. Tijd om te vluchten, Frank. Tijd om opnieuw onderweg te gaan. Ik ben er niet klaar voor. Toch wel. Zo lang ben ik al onderweg. Maar je bent niet alleen onderweg, Frank. Nee, ik voel er wel duizenden. Een leger van mannen met aanflarden geschuurde uniformen. Wie zijn jullie? Waarom volgen jullie mij? Weet je nog hoe de heuvels daar in Scamedenhart zouden komen? Ben je op de hoogte? En George de Derde? Niet trimmen, jongens. We raken allemaal wel thuis voor het oplossen bij. En James Moore is ook mee met hen. En James op weg naar huis. Op weg naar huis. En geboogd in het huis. Stop! Stop dat gefluister! Raken deze jongens ooit nog thuis? Het is niet dat ze niet proberen. Elke nacht opnieuw zijn er een paar verdwaalde zielen zoals jij weer onderweg.
Maar vergeet ons en vergeet al de rest. En probeer opnieuw aan je tocht te beginnen. En deze keer, beloof ik je, kunnen we het einde halen. Wacht. Ik ken je gezicht. Natuurlijk ken je mij. Vooruit. Zeg de eerste regel. Geen nacht zou ooit zo koud mogen zijn. Geen maan. Sterren glinsteren als schrapnel. En geen flauw benul wie ik ben. Dit moet ooit een uniform zijn geweest, als ik me maar kon herinneren. Hoe lang heb ik gerust? Tijd om door te gaan. Waarheen was ik ook alweer onderweg? Het lag op de tip van mijn tong. Zo droog. Ik loop op oude bekende wegen. Die slingeren tussen de velden. Ik beleef opnieuw de zomerse dagen van voor ik de stad kende. Oude taferelen duiken weer op. De kamperfoelie die de doorn omstrengelt. En als Rut tussen het koren gegooid, huilende klaprozen dauwdruppels. Tegen wie was ik aan het spreken? Ik weet het niet meer. Ik moet zelfs ook hebben. Maar nu weet ik waar ik ben. De hoofdstraat van Sleen. Ik zie Joe bij het winkel gaan van de kruidenierswinkel van O'Neill. Dit wordt me het avondje wel, Joe. Frank? Frank? Ik word gek, Mrs. O'Neill. Ik zou zweren dat ik Frank zag passeren in zijn uniform. Ik sta vlak voor je, Joe. Oh, misschien verbeeld ik het mij. Of misschien is zij onderweg naar huis, met verlof zonder iemand iets te zeggen. Het is niet het ogenblik om spelletjes te spelen, Joe. Ah, ik had gezworen dat het Frank was. Ik ga gewoon naar huis. Je weet maar nooit. Misschien haal ik hem nog in. Frank! Frank! Ik kan me niet zien, Joe. Want ik ben dood. Je kan me niet zien. Toch wel. Maar ik ben een geest. En wat denk je dat ik ben na al die jaren? Wie heeft jou de hele nacht gezelschap gehouden, denk je? En? Wat denk je? Gaan we hem nog inhalen? Wie? De jonge Frank. Die onderweg is. Van huis naar Redfern. Kijk, hij is in de laatste bocht voor ons huis. Is dat de avondschemering of wordt hij kleiner? Geen uniform, geen winkelbroek, gewoon blote benen en blote voeten. Hoe oud ben ik? Ik weet het niet. Ons huisje lijkt zo donker na deze lange tocht. Kom aan, kleine broer. Laten we haar helpen met haar werk. Mama zal ons nooit wegsturen. Dit is onze thuis, Joe. Waar is ze dan? Daar, in het veld. Hoe sneller we lopen, hoe sneller we bij haar zijn. Mm-hmm. Het vuur brandt niet. En ik heb honger en kou. En ik zoek je, mama. Een keel is droog, maar je zal water voor me vinden. En brood, vers uit de oven, zacht met smeltende boter. Zo lang geleden dat ik nog heb gegeten. Maar ik zal de smaak van brood kennen als Joe en ik weer bij je zijn. Als we naar huis lopen in het donker, als ons werk gedaan is. Als het vuur brandt, mama. En ik eindelijk de smaak van brood zal kennen. Oh!
Nee,